Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Ah, Johannes jongen. Hoe is het? Goed jongen. Zijn we bezig? Ik zit er in mijn waan, hè. Ja. Ik ben hier bij Johannes, Koester in Compagnie. En daar ging ik meer van 1 keer in de maand ging ik daarheen om de tuin te doen. Johannes zelf kan het doen, hè. Die had die speerstick, laat ik samen zeggen. Dus ja. En ik ben met 62 ben ik in de fut gekomen. Nou ja, en ik ben net achter de geranium zitten. Dus doe ik dat maar een beetje. Gaat zo wel goed, Johannes? Als er een zak komt, is hier een advertentie in de krant van tuinmannen gevraagd. Nou, ik kan altijd heen, no? Als ik eerst 2 maanden een proef draait. En dan krijg je een soort contract, vrijwillig contract. En nou rijd ik mezelf een beetje. Maar het is mooi. En mensen zijn altijd bedankbaar dat het een beetje creëer is. En voor mensen die het net al erom hadden, dan hoeft net te zijn dat een dikke troep omhoog gekeken worden maar natuurlijk. Dus dat ook toch nog een beetje. Ja, dat is prima. Het is net alleen dat ik dit doe. Maar als ik klaar ben, dan ga ik een bier gaan zetten om een bakje koffie te drinken. En dan zet je er samen over. Dus je had dit, hè, maar je hebt een beetje een sociale taak. Hij doet het volgens mij hartstikke best. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.